Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Cultuur TV. Welkom bij een nieuwe aflevering van Nieuws van Vandaag. De datum van vandaag is zondag 3 mei 2026. Mijn naam is Ayush Gurdial, uw verslaggever voor vandaag. Liba Kui Visworst trekt aandacht op agrarische beurs in KKF Centrum. Het ministerie van Landbouw, Veeteelt en Visserij wil de populatie van de invasieve Libakui terugdringen door de vissoort massaal te laten consumeren. Dat zei minister Mike Noorsalim tijdens de agrarische beurs. Volgens de minister moet ervoor worden gezorgd dat de samenleving de vis in grote hoeveelheden eet en dat er altijd een open seizoen geldt voor de vangst. Samen met ondernemers is daarom een initiatief opgezet om libakui te verwerken tot visworst en visballetjes. De producten bleken populair bij bezoekers van de beurs. Volgens Noorsalim zijn de reacties op de smaak overweldigend. Laten we het gewoon massaal vangen. Het is een heel lekkere vissoort, aldus de minister. Minister Huur geeft bond ultimatum. Staking binnen een week opschorten. Minister Miquela Huur van Regionale Ontwikkeling heeft de vakbond bij haar ministerie een week de tijd gegeven om de lopende staking op te schorten. Dat verklaarde zij donderdag in het parlement, waar zij haar opgenoegen uitte over de acties van het personeel. Volgens de minister kwam de staking als een verrassing en werd deze als een klap ervaren. Huur benadrukte dat haar ministerie, ondanks de aanhoudende huisvestingsproblemen, alles in het werk stelt om achterstanden weg te werken. Ondanks dat medewerkers dicht op elkaar werken, doen we er alles aan om de stukken van de bond af te handelen, gaf zij aan. De bondsvrouw liet weten dat inmiddels een groot deel van de herwaarderingsbeschikkingen is afgerond. Zonnige start, later kans op stevige buien in de middag. De zondag begint overwegend rustig met een grotendeels droge ochtend. In enkele kustdistricten en laaggelegen gebieden kan plaatselijk lichte nevel voorkomen, terwijl in het binnenland een vroege bui niet helemaal uitgesloten is. Naarmate de ochtend vordert, krijgt de zon op meerdere plaatsen de ruimte. In de loop van de ochtend wisselen zonnige perioden en wolkenvelden elkaar af. Het weer blijft aanvankelijk aangenaam, maar de temperatuur stijgt geleidelijk en de luchtvochtigheid neemt toe. Rond het middaguur en in de namiddag verandert het weerbeeld. De kans op regen neemt toe en in verschillende delen van het land kunnen verspreide buien ontstaan. Deze buien kunnen lokaal matig tot intens zijn. Vooral in het binnenland en het zuiden is er kans op onweersbuien met korte maar hevige neerslag. Dodelijk ongeval bij goudmijn Zijin. Man overlijdt na val van berg. Een nog onbekende man is zondagochtend om het leven gekomen nadat hij van een berg is gevallen bij goudmijn Zijin in Brokopondo. De politie ontving rond 8 uur in de ochtend een melding van het incident en ging vervolgens naar de locatie voor onderzoek. Volgens de eerste informatie overleed het slachtoffer ter plaatse aan zijn verwondingen. De identiteit van de man is vooralsnog niet vastgesteld. De politie onderzoekt de toedracht van het ongeval. Nadere bijzonderheden worden later bekendgemaakt. Petitie voor inheemse grondrechten overhandigd aan het parlement. Een groep onder leiding van Charmaine Artist en andere leden van het inheems collectief Suriname heeft op zaterdag 2 mei 2026 een petitie aangeboden aan de DNA. Met deze actie vragen zij aandacht voor rechtvaardigheid, erkenning van collectieve grondrechten en betere bescherming van kwetsbare gemeenschappen. De petitie werd namens de parlementsvoorzitter in ontvangst genomen door DNA-lid Ivanil Luplein, die optrad als eerste vervanger van de vicevoorzitter. De voorzitter Michael Ashwin Adin bevond zich op dat moment in het buitenland. Volgens de initiatiefnemers heerst er al lange tijd onzekerheid over de erkenning van grondrechten en de rechtspositie van inheemse gemeenschappen in Suriname. Tijdens de overhandiging benadrukte de artiest dat deze situatie al te lang voortduurt en dat er sprake is van aanhoudend onrecht.
Noor Salim ontkent overeenkomst met Mennonieten over landbouw in Suriname. Minister Mike Noor Salim van Landbouw, Veeteelt en Visserij heeft donderdag in het parlement verklaard dat zijn ministerie geen contract heeft gesloten met de Mennonieten. Volgens Noor Salim zijn de Mennonieten al enkele jaren actief in Suriname voor een bedrijf dat volgens hem goed werk verricht en regelmatig varkensvlees exporteert naar Guyana. Hij benadrukte echter dat het ministerie van LVV geen overeenkomst met hen heeft gesloten. Ik heb geen Mennonieten ontvangen, zei de minister. Hij voegde eraan toe dat naast Mennonieten ook andere buitenlanders interesse tonen om in de Surinaamse landbouwsector te werken. Volgens hem moeten alle betrokkenen zich houden aan de geldende procedures en regelgeving.